Een hoop angst, en wat ze ook wel aangaven en waar ze dus ook nu voor onder behandeling zijn. Ze hebben echt de dood in de ogen gekeken. 3 studenten, 2 jongens en een famke rennen naar ze uit viert haar naar huis. Samen worden ze dan van achteren in de graaf smieten. Hierna worden de stenen in fietsen naar hem gegooid, naar de 3 slachtoffers in het water, waarbij 2 maal met een steen wordt geraakt. 1 keer tegen de arm en 1 keer tegen het hoofd. Getracht is onder water te drukken, ook dat is het feitencomplex. Met trappen en slaan zijn er 3 aangevers tegengehouden toen ze de gracht wilden uitklimmen via het trapje. Is in het water ook nog geslagen met de vuisten. Alle 3 verdachten zijn al eerder veroordeeld voor geweldsdelicten. Boven dat hingen ze die nacht flink dronken. Justitie eerst het een ier zelf voor de 3 verdachten. Nou, toen ik de eis hoorde verbaast het me, want als ik kijk naar de oriëntatiepunten die een rechtbank gebruikelijk geeft voor dit soort zaken, dan zou het moeten gaan om zeer zwaar lichamelijk letsel met een wapen toegebracht. Dus ik vond de eis erg hoog. Justitie liet de psychische skeer van de slachtoffers zwier maaivegen in de Eesk. Beide slachtoffers waren op het moment dat het gebeurde bezig met een hbo-studie. Hebben alle 2 hun studie op moeten geven. Hebben daardoor dus ook een behoorlijke toekomst die ze daarin mislopen. En daarbij zijn ze ook nog eens een keer alle 2 onder psychische behandeling. Nevens de advocaat van een van de verdachten is het dreig te bewijzen waar het wat dier. Het was toch 's ochtends vroeg, iedereen een nacht op geweest, eventueel alcohol erbij, nieuwjaarsdag. Moeilijk te bewijzen. We hebben meer dan 10 getuigen gehoord. Het is niet boven water gekomen wat er nou precies is gebeurd. De rechter docht door 2 weken uitspraak in deze zaak.